heet Jelle Gerre en welkom bij het programma Doch het Verdient Warp. Van harte welkom in de Westereen. Mijn naam is Sietske. En mijn naam is Annie. Waar of geen waar, in de Westereen schijnt altijd te zinnen. We gaan er een leuke laatste uitsturing van maken. We beginnen deze uitsturing met Marcel Smit en Wander van Duin. Marcel had zelf een versjes kreun over de Westereen en dan beginnen we nou naar luisteren. Dit is een versje, voor een plakje, waar ik altijd een boom mij hou. Je vrouw die neemt hier leven en de meeste mannen zitten in de bouw. De band op squallen beginnen, al betiert mij aardnoodmes. Nee, ik ga er nooit in een mooier plakje west. Het hele ding op het spoor, het is een trein. De bakker bakt hier bol en de spaken had een ween. En go we dan in het weekend rijden, op zaterdag op sneeuw. Daar ben ik blij toch voor hoe de Bragen komt. De Bragen van de Westereen. Op het voetballon gaat het rijk vaker toen dan. Hier had je een ploegje, als Harkema op visite had. Maar zodra het zeert of trines in de kantine country road zien ze, is het weer een groot feest en samen rijk wel uit. Want al het bouwwerk hier in Zwarte Soer, wat in Verliezen is bebouwd, dan stien er alleen nog hier werk en baan de kachels weer op hout. Gerard is je kijken en zijn fiets had een lekker boom. Volkert is je koos, je hem ze wel denken wat een verstoom. En dan gaan we weg. Een hele ding op het spoor, dat is een trein. De bakker had hier bol en uw spaak had een ween. En gaan we dan in het weekend rijden, op zaterdag op sneeuw. Dan ben ik blij toch weer hoe de Bragen komt. De Bragen van de Westereen. Wat je hier nog eens komen, omdat je ziek je om hier. Neem dan wel zijn binamen, hostjes bij een oor op het hier. Kist het zo gek, net bedenken, of alles is hier te keer. Auto's, fietsen en boten, voor een karmas naar een skele vreek. In heel Friesland, waar ik ben, er altijd wel een die mijn taaltje kent. Komt er de woon, jongen, Westereen denk. Hij er kunnen bossen en hoe er hier is. Met de trein. En dan gaan we voor de laatste keer, ja? Met z'n allen. Dat hele ding op het spoor, dat is een trein. De bakker bakt hier bol en de spaak had een ween. En gaan we dan in het weekend rijden, op zaterdag op sneeuw. Dan ben ik blij toch ver hoe de Bragen komt. De Bragen van de Westereen. Bedankt man. Ik ren terug naar uw schilder, Ring Dauma. Hij is bijna klaar en het doet prachtig. Geweldig. Het ziet er heel mooi uit. Oh heren jong, onderwij. Net al jongen. Denk er al even om hè? Prachtig resultaat die morgen. Kijk wat gebeurt hier al heren. De brandweer, heerlijke brandweer. Dit gaat helemaal mis. Oh heren, heren. Oeh. Oeh. Wie komen gauw naar het nice. Een hele goede middag. Welkom bij de Westeiner Nees. Ik ben Roger Rink. Er komen het hele land aanvragen van mensen die hun zwemvakantie willen beleven bij het zwemmersplak. Wat blijkt nou? Daar komt de plaggenhutten bij het zwemmersplak. Dit is een recreatieproject van de gemeente. Maar ja,
Nou komt het uitbreidingsplan van Driesem komt nog stap te staan. In Oornees, de voorbereiding van een feestjonge juni in een manege, ben deels in een soeperon. Wat blijkt er nou? De hinders van een manege hier in de Berenburg opzoekt. Nou hadden we steinders deels niks meer te drinken. Maar het is alweer goed kan, want de Berenburg is alweer onvuld. De hinders lezen maar pinehollen in de stal. Dit wie het laatste was trainer Nees van Doggert van in de Warp. En ik geef een outro naar het filmpje. Zo. Hallo jongens. Op vakantie. Eindelijk rust voor die idioten hier alweer. Jongen, ik ben keer op vakantie en strieën weer wat. Oh, dit lijkt me wel een mooi droogplek. Wat ben je weer? Kun je maar niet tenten, man? Die helpen er wel even. Oh jongen, doe maar leren. Oppakken met die handen. Maar dan ben je al leren. Ja? Ja. Goed. Ja. Wat die mij? Wat denk je? Wat doe je? Bolde vergrepen meer. Red je nog? Red je nog? Hey! Weg, hey! Jongen, wie markeert ze? Jongen, jongen. Is dat net al heel wat met doen? Ja, wie maakt die keertje, man? Wat is die met? Zo een beetje op, man. Wat maakt hij maar? Herre, kom nou hier, jongen. Herre! Pak even op, jongen. Help je niet. Ik ben te kapot. Wat moest doen dan met die genieten ballen? Ja, dat jouw toch al niks, maar die tenten die zet je wel even op de verkeerde plak, hè? Zo, dat mag toch niks zijn, wat ben je toe? Ja, haast u die wel even aanmelden als je op een camping kan? Dat is goed, vroeger aan de hand, maar dat is moeilijk al je mijl gewoon maar vrezen met spel. Du moet ook maar zien. Ja, zelf even nu aan, hè? Zelf even aan. Jongen, ik stuur het erbij gaan, hè? Nee, jongen, de heer staat even Zuiderman. Maar als we nou hier even heen gaan, dan moet je zien hoe mooi plakje als je hier gaat. Ah, jongen, hier staat de tenten maar even down. Dat oren, dat broeken we voor activiteiten. En hier kun je toch hartstikke mooi kamperen. Dat weer vroeger in 120 wereld net zo. Nee, maar doen we niet net beeld wanneer in glazen zitten, zo, dat zie je wel. Zandje zondag, hier geen campings, hè? Maar daar komen we een jongje in Mollebel? Nee, komen er jong net. Nou, bergen nou, jongen, dan ga ik testen in. Prima. Ja, geweldig, echt geweldig. Ik vond het hartstikke leuk. Het was wel een succes. Ja, jongen, ik dacht dat dan mag ik nou uit de broek. Jongen. Het is toch wel mooi, die moderne tijd. Geen man en trom. Ik kan eentjes even droeien. Zo doe ik maar. Nou, dan kom ik dadelijk wel even weg. Jongen, dat is een vier te lang iemand net hoor. Oh. Nou, je wordt weg in. Jongen. Door het van in dorp. Gelukkig, het is een dream. Oh, Pieter de Hazes. Oh, jongen. Ja, samen Levi, doch het voor in het waar weekend draaien. We gaan jaren naar Wilma Hiemstra. Wilma is zandje hier en had het versje vogelvrij zelf skreun. Ja, nou zit ik hier in het Iepenveld. Ik wil de wind in mijn gezicht. En ik vind het hier toch zo prachtig mooi. En ik doe me nergens tegen. De volkswaardje, het gaat zo mooi. Ik heb zo'n fijne melodij. En ik voel me goed, al dit mooie lood. Ja, ik voel me gewoon vrij. Goed is maar voor eeuwig bloed. De muziek en de kleuren, het bloed en de geuren. Dit lied wil ik altijd jaren. Zonder het lawaai van de mensen niet schudden. Ik zing het heemste lied.
en ik zong weer dit lied. Mijn gedachten zweven hoe de bjemmen heen in het volle zinnenjacht. Dat die mooie warm is op volle dag, dat hier ik nou echt net. Toch liet ze knietjes hippen hoe het gas en mijn kat klimt in de wind. Ik weet wel, dit is werkelijk heet, maar het liek het wel een dream. Goed in, maar voor eeuwig blijven de muziek en de kleuren, het geluid en de geuren. Dit lied wil ik altijd jaren, zonder het lawaai van mijn mensen die het schudden. Ik zing je het heetste lied, hoe de vrouw die in mijn holle zit. Ik pak mijn gitaar door een slag als het waar. Ik hoor muziek in en zong weer dit lied. De weer is mijn kersen en de lof die op mij waren. Zong van liefde, het viel zo goed. Ik kan me nog nooit zo goed voelen. Goed heb maar voor eeuwig blijven de muziek en de kleuren, de bloed en de geuren. Dit lied wil ik altijd jaren, zonder het lawaai van de mensen niet zeggen. Ik zing je het heetste lied, over de vrouw die in mijn holle zit. Ik pak mijn gitaar, door een slag als het waar. Ik hoor muziek erin en zong weer dit lied. Bedankt Wilma. Ik sta hier aan tafel met 3 sporttalenten. Mark Helmout, vertel eens, wat voor sport doe je? Gerstbaanrace. En ik jij dat je een Nederlands kampioen worden bent. Ja, 4 keer. 4 keer al. Ja, Wat een topprestatie. ja. En hoe sfeer die motor? 250 cc. En ik jij dat stoer is een zwaardere motor? Ja, misschien volgend jaar wel. Nou, dat zou geweldig wezen. Succes ermee. Ja, bedankt. Nou, en van een jong sporttalent gaan we oer naar een, toch wat een ouder sporttalent. Vertel eens, jij bent vroeger ook Nederlands kampioen geweest. Maar wat voor sport? In een wegrace en toen werd ik Nederlands kampioen in 21 in de 500cc. Dat is een heel skofte bek. Ja. En ben je nou nog wel eens onderrezen? Jawel, ik kom nog wel eens op het circuit, jawel. Maar geen wedstrijden meer. Dat dacht ik al. Maar ja, Claire, nou is de beurt aan de nieuwe generatie. Saai is het. Bedankt voor je komst. Vak het viert. Ik wil nog wel even graag het pak even naar beeld hebben. Dit is het pak wat Wietse Veenstra vroeger on hier. Geweldig net. Aan de andere kant van mij staat een echte wetterrad. Welkom Jacob de Roos. Want vertel eens even, wat voor sport doe je? Zwemmen. En toen had je ook al mooie prijzen won. Ja. Wat voor prijzen had je won? Bij de laatste Nederlandse kampioenschappen ben ik 4 keer Nederlands kampioen op de 400 meter wisselslag, de 200 vlinder en 100 schoolslag en 200 schoolslag. Nou, dat is geweldig. Hey, iedereen succes, mooie carrière. Zet hem op. Ik sta hier bij Voeken van de brandweer en bij de vrouw die er elke dag voor zorgt dat is hier en make-up de prachtig uitziet, namelijk Angré. Ze binnen beide van de feestcommissie. Wat zit dus jong te wachten, Voeken? Nou, we gaan een slotjongen in Manesië op een lange reet. En daar komt Explosion en Trinus. Die komt in het tussenstikken even wat volks jongen. Dus dat wordt een prachtig mooi feest. Dacht ik wel. Hoe laat begint het, Angré? Het begint van 9 uur en we gaan tot 1 uur of 2. Nou, we hadden er heel volle zin in. Ik zou zeggen, ze komen alle jaren naar de wedstrijd. Wie komt verder naar kijken? Zo, dan ben we hartstikke rond een van deze spannende weken. Een prachtige week hebben we gewoon. We hadden ervan genoten. Alleen je komt erachter. Je krijgt een heel beetje theetas kikt. En ja, als je in de wedstrijd bent, dat is af in de winkels, als wij ook binnen, je haalt die thee te kwart. Want er is een protestie en een prot te beleven. En dat hebben we nou ook even beleven kent. We hadden zien dat iedereen echt even meewerken wil. En dan hebben we alleen maar respect voor die mensen
dit is al hier op touw zet hier. Een hoed vol werk. Er wordt wel zo praat zet, maar even. Maar maanden ben er om vragen in met vergaderen en uitzieken en wat ze we brengen. En ja, we beginnen er zelf nu dat we in de prijzen zetten. Had het net zitten, maar we even praten. Het is wel zo. We hebben beluisterd. De ene zei het zo, de andere zei het zo. Maar we hebben dan Salomon Levi. Die had je direct omschadelen. De wereld gewoon zei het wordt tijd dat er weer voortgaat, want we zitten onder de vjaren. We horen net een doe. Maar ik hier vannacht, ja, je praktiseerde toch even doen. En toen kreeg ik echt even een beetje het idee van dat meester Sikkema even bij mij langs kwam. En de ouderen die kennen hem van al de nacht. Ik ken hem zelf net kind, maar zijn borstbeeld dat zit je vlakbij. En dat had nog een gewisselijk en belangrijke man was van de Westreen. En toen dacht ik, als er nou langs komt, dan zou er vast even zeggen, maak het woord ek even, en dat hier er dan krijgen. En dan hier er vast zijn, wordt fijn dat we dit dingen hebben. Want je hebt de mooie en de minder mooie kant letten. De mooie kant is dat de Westreen opbouwt, dat iedereen actief is. En dat je alleen nog maar jaloers werden kennen dat je net in de Westreen wijn mee. Maar hier zei het ook, wat West had, dat had West en dat moet net weer komen. Hier had ik zijn, in mijn gedachten dan, denk om uw kostbare jeugd, want die moet verder met de Westreen. Er zit wel een roezige tussen, maar dat wie vroeger ik zag. Hij zei dat het verschil is, vroeger dan bloosden we en dan kregen we rode kapjes van. En nou blozen, dan kregen we witte kapjes van. En dat is wel een beetje zo. Dat komt in de Westreen net voor, drugs broeken we net, de jeugd ik net, alleen ik zie snuiven er wel eens even hoor. En als ze dat één keer doen, dan zeiden ja, hoe roekt het dat krijgt, dan wil je nog een keer snuiven. En dat is eigenlijk maar, laten we even eerlijk worden, vroeger gingen we Jelke snuiven, die snuifde ik al, hè. Dus dat weet ik al, dat ben je er al begonnen. Die hier zo'n blikje en dan snuifde er dan niet. Dus de tijd had zijn tijd. Dus laten we eigenlijk mij nog aan de riek vielen dat we hier in de Westreen werden met en voor diegenen die denkt, we leiden Westreen het certificaat, maar je kan langskomen. En wie zei er mij nog aan de, wat je ook van je, kom eens in de Westreen. Je weet het net waar je missen. Ik jou de dames, het rest van onze dames is representatief. Dankjewel. Het lieke bijna miste geen mooie schilderij, maar meesken, het valt al hier een slagje ta. Dit is het originele schilderij en het is helemaal net beschadigen. Dit schilderij wordt verlaten ten bate van Hulptransport Roemenië. 5 juni tijdens de Jaringparty. Dus kom al hier. Wij binnen weer aan het einde kwam van deze laatste uitsturing. Wij willen je wel je hartstikke bedanken voor iedereen die het meedien had. Het wordt tijd om het stokje terug te gaan. Willem Zwiggem, wil je in bios komen? Welkom. Hoe ben je hier? Je binnen? Nou ja, een mooie auto of zo. En wat voor auto haal je? Een Volvo. Oeh, dan hier we misschien even een belje maten van tevoren. Meisken, van Jim, de stok. We gaan een prachtige week hoor. En we hopen je extra weekend te meer te gaan. Heel veel succes daar wezen. Zet hem op. Ik doch het van mijn dorp. Doe het dan. Nou, binnen we aan het einde gaan van de uitsturing. Maar voor we eruit gaan, willen we onze crew eigenlijk nog een presentie aanbieden. Rick, was te komen? Wij hadden een prachtig mooi hokje van je maken. Het is van echte pimpelmezen. Doe mas het maar eens even even, want dan mas maar zien wat erin zit. Er komt eerst een foto uit, hè? Alsjeblieft en heel veel plezier ermee. Bedankt al heren. Wie ha echt een hartstikke leuke weekend. Ik zou zeggen, ontjen in de Westreen. Ontjen. Ik doch het van mijn dorp. Doe het dan. Doe het dan. Doe het voor je dorp. Jongen, wat oh. Ja, van mijn dorp.
Ik doe het nou. Ja, van mijn dwarp. Ik doe het nou. Ja, van mijn dwarp. Ik doe het nou. Van mijn dwarp. Ik doe het van mijn dwarp. Ik doe het nou. Ja, van mijn dwarp. Ik doe het nou. Van mijn dwarp maak ik lichtwerk. Ja, doe het van mijn dwarp. Jongen, dat gaat het schilderen, ja. Ja. En dat doen we zelfs voor ons dwarp. Wat een vurig slotakkoord, jongen. Oh, net best, die grapjes meisje worden oorschil leed. Ja, met die moenen. Dat ken het. En ik hoop dat ze erin worden natuurlijk ook wat van leerd, hè? Nou, nou, wat gaan ze erin van leerd? Ja, dat weet ik nog niet. Maar één ding met die pols. Ja, ik net. Ik weet net als je me dat krijgen kennen. Maar wij zijn eventueel nog bereid ja, om je daarbij te helpen. Ja, maar ze moeten onder een aquaduct terug. Komt dat behoord, hè? Maar dan denkt dat daar uit. Ja, en oh, trouwens, er zit een polstak op. Ze kunnen natuurlijk ook wel in springen natuurlijk met die pols, hè? Hoe het aquaduct? Hoe het aquaduct, ja. Best er wel eens geweest? Nee, ik ben er wel eens een keer in gevaard, ja. Oké. Oké. Nou, ik hoop niet dat die van Thun, dat hij het ook leuk vindt, dat grapje trouwens, met dat romerke in dat vogelhakje. Is het wel wat een tuinman, die van Thun? Hey, dat weet ik niks van, jongen. Ik ken die hele van Thun net. Nou ja, om het neusje te zien, maar hij wil graag een slokje. Die is net van mijn leeftijd, dus... Nee, en die hoor ik wel van vogeltjes. Had ik wel zo, had ik een mooi vogeltje. Oké. Ja.